Hallo vrienden van M2 Training, leuk dat u weer kijkt naar een nieuwe aflevering. Vandaag ga ik u iets meer vertellen over de originele uitlaat voor de Vespa LX. En in dit geval een imitatievariant van DMP. Deze uitlaat is volledig gelijk aan de originele uitlaat, maar dan niet goedgekeurd, of niet gekeurd, ja officieel geen homologatie voor de originele scooter. Maar in Nederland maakt het eigenlijk helemaal niks uit, want wij hebben dat niet nodig. De prestaties zijn gelijk aan uw originele scooter uitlaat, dus wat dat betreft maakt het niet zo heel veel uit. Het grote voordeel is dat de prijs veel beter is. Deze uitlaat is bij ons te koop in onze webwinkel en die vindt u terug onder het artikelnummer 40166. Ik herhaal 40166. Die kunt u bij ons op de website m2training.com boven in de zoekbalk invullen. Of u gaat naar Vespa en dan LX. En dan bij uitlaten, dan vindt u hem ook terug. Origineel is deze uitlaat voor de Vespa LX 4-takt met 2 kleppen bedoeld, een 50cc variant. Maar deze uitlaat past ook op andere modellen, namelijk de Vespa ET4, de Vespa LX, de Vespa S 4-takt met 2 kleppen, de Vespa Primavera, de Vespa Sprint en de Piaggio modellen van de Piaggio Liberty 4-takt 2 kleps en de Piaggio Fly, gemaakt na 2012. De uitlaat is in principe allemaal hetzelfde, echter hebben ze allemaal een andere keuringsnummer gekregen officieel van de RDW. En dat maakt eigenlijk het verschil tussen alle uitlaten. Maar in de basis zijn ze exact hetzelfde en de pasvorm is ook hetzelfde. Het motorblok is ook allemaal hetzelfde. Let wel goed op dat u een 4-takt 2 kleps motorblokje hebt en niet de 4 kleps uitvoering. Origineel is deze uitlaat bedoeld voor de 25 km/u versie. Echter, qua prestaties maken niks uit. Pas ook perfect onder de 45 km/u versie en op de ontgrenzen uitvoeringen. De 4-takt varianten zijn allemaal begrensd op de CDI en niet op de uitlaat zelf. Dus dat scheelt. Deze uitlaat is dus ook niet voorzien van een begrenzingsprop. Dus dronnen monteren en rijden maar. De uitlaat is voorzien van een chrome hitteschild. Die ook exact hetzelfde is als de originele. Alleen is de originele gemaakt van RVS in plaats van chrome. En is iets doffer van kleur. Dat is eigenlijk het grote verschil. En dat zie je aan de buitenkant. Maar als leek zie je dat niet. Je moet echt weten waar je op moet letten. Voor de rest is deze uitlaat mooi afgewerkt, zwart van kleur, heeft nette nasnaden. De achterkant is mooi zwart, er is geen type goedkeuringnummer op te zien. Vergeet niet aan de onderkant de beschermdop eraf te halen. Die zit er een beetje strak op, maar dat is om beschadigingen te voorkomen. Nou, voor de rest, uitlaat is exact hetzelfde als uw originele Vespa LX 4-takt. Nou, mocht er nog vragen zijn over deze uitlaat of over iets anders, neem dan contact met de klantenservice of post hieronder een comment. Vergeet niet een duimpje omhoog te doen voor deze video. En abonneer u zich op ons kanaal, zodat u altijd op de hoogte blijft van nieuwe video's. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer bij M2 Training. Tot ziens!